de SHCL is een beetje een verborgen parel. En misschien is dat ook wel heel goed geweest. Dat het niet helemaal een hele grote publieksinstelling was. Dat het heeft kunnen rijpen. Het SHCL is voor mij een soort van het geheugen van Limburg waar je op kunt terugvallen als je de diepte van je eigen geschiedenis of van de geschiedenis van je vereniging of van je omgeving wil weten. En daarin zit de relevantie van de organisatie. Ik denk dat het heel belangrijk is dat je leert van het verleden. Dus kennis hebt van het verleden om een vertaalslag te maken naar de toekomst. Je moet je verleden kennen, je moet leren van de fouten uit het verleden. Het verleden vertelt je heel erg veel en ik denk dat je daar gebruik van kan maken naar wat je in de toekomst wil gaan doen. Wat je wil bereiken, wat je wil uitzetten. En ik denk dat die verbindingskracht juist door het SHCL heel goed benut wordt. En als Limburger zeg ik dan een verborgen parel in het midden van Limburg, in het midden van de regio. De kracht zit hem in het feit dat een hele hoop private archieven waar geen bewaarplicht voor bestaat, maar die wel een sociaal-historische impact hebben, dat die archieven bewaard blijven en dat die ook toegankelijk blijven voor een breed publiek, maar ook onderzoekstechnisch toegankelijk blijven en beschikbaar zijn voor onderwijs, voor het nageslacht. Dus in die zin denk ik dat dat de toegevoegde waarde is van SHCL-archief. En wat ik net begreep ook, dat dat uniek is in Nederland, maakt denk ik ook dat we al 75 jaar bestaan en dat we hopen nog heel lang kunnen blijven bestaan. Het verzamelen van gegevens uit die samenleving, het archiveren van alles wat in die samenleving gebeurt, wat dus inzicht geeft in onze afkomst. Dat had te maken met identiteit en dat hulp dus ook om de weg naar de toekomst te vinden. En ik denk dat vanuit dat perspectief dat SHCL een enorm belangrijke functie vervult.